Is het te duur? Ja, het is veel te duur. Moet je dat ding voor laten dan? Ja, ik stond eergisteren nog in de min op mijn bankrekening. Maar je kunt hier wel dus gewoon zitten. Ja, nu wel. Ja, ik ben gesponsord door mijn moeder, dus nu kan ik toch weer hier zitten. Ja. Een nieuw dagelijks programma op L1 TV. Anne? Hey Anne. Hey Anne. Anne? Anne, we gaan het hebben over festivals. Mijnus van de plaat af. Mijnus van de plaat af. Voor de een is het de wekelijkse uitlaatklep. En voor de ander is het de mogelijkheid om even de bloemetjes lekker buiten te zetten. Maar anno 2023 hangt daar een stevig prijskaartje aan vast. Even rekenen. Een weekendticket plus camping ongeveer €250. Een consumptiebon €3,50 keer. Bier. Heel erg veel. Oh. Een teurt friet met frikandel, 4 consumptiebonnen, dus €14. Slaapzak, luchtbed, tent, dat samen €135. Delen door maal zoveel, plus outfit, paracetamol, vervoer, drinken, outfit, dat samen veel. Kortom, een festival anno 2023. Is dat voor de jeugd van tegenwoordig nog wel betaalbaar? We gaan het hevig uitzoeken op Solar in Remund. Sowieso Solar. Anne! Lekker man. Wat mag het kosten in totaal, denk je? Oh, dat durf ik echt niet te zeggen. Dat weet je nog niet wat de schade gaat zijn. Ja, dat wil ik denk ik niet weten. Moet even denken. Als de beurs lijkt is het goed gedaan. Hoeveel is dat in totaal dan, denk je? Ga maar het uit de laai pakken. 400 of 600 euro denk ik wel. 400, 500 euro zoiets. Ja, ik denk met bonnen en zo erbij. Ook of 3, 400. Genoeg. We hadden er ook vanaf naar het buitenland van kunnen, denk ik. En wat kost een pilsje? €3,50. Nou, dat was vorig jaar iets minder, denk ik. Uit mijn hoofd denk ik 3,33. Het is iets duurder geworden dus, ja. Ja. Ook daar ontkom je niet aan, hè? Want alles wordt duurder, dus ook jullie worden duurder. Ja, als je kijkt naar de kosten, iedereen berekent zijn inflatie door. Dus ja, ook wij zullen dat moeten doen. En we hebben het nog proberen, ik weet dat er festivals zijn die al op €4 zitten. Dus dat vinden wij echt te gortig, ook voor onze bezoeker. We hebben best een jonge doelgroep. Dus het is 3,50 geworden. Is dat nog wel te doen? Zeg maar met de kosten? Nee, is veel te duur. Bier moet graag. Ja, Is moet goedkoper. En tickets ook goedkoper. Is het te duur? Ja, veel te duur. Ja, het is toch een leuk feest, dus ik heb het er over. Ja. Ja, ik vind het, zeg maar, als je echt overdag op de trein bent, vind ik het wel duur. Maar ik hou er wel rekening mee. Dus ik spaar wel voor festivals waar ik naartoe ga. Nee, niet meer te doen. Al die festivals wordt allemaal zo duur. Energie kost ook natuurlijk. Ja, boodschappen doen. Dat is allemaal niet meer te betalen, joh. Maar moesten andere festivals dus hoeveel loten echt keuzes maken van waar ook heer in verband met de hoeige kosten? Nee, dit is een van de goedkopere festivals. Mysteryland nu gelaten hiervoor, intens. En het volleybaltoernooi in Heids heb ik hier ook voor moeten laten. Dus ja, ik stond eergisteren nog in de min op mijn bankrekening. Maar je kunt hier wel dus gewoon zitten. Ja, nu wel. Ja, ik ben gesponsord door mijn moeder. Blijf bij de man. Nu kan ik toch weer hier zitten, ja. Die zal dich immer steunen. Het werd al duur, maar ik heb een baan, dus dan kan ze zo gaan leren. Maar als het zeg maar terug zou gaan naar 3 jaar geleden, zou het wel chill zijn. Gewoon ongeveer €3 per biertje of iets minder. Ja, we gaan ook steeds meer verdienen. Toch is het gek, want iedereen klaagt over inflatie, alles wordt duurder. En toch gaan mensen massaal nog naar festivals en zo. Dus kennelijk gaan ze daar niet op bezuinigen. Nee, ik denk dat mensen wel keuzes maken. Dus waar je vroeger misschien naar 3 of 4 festivals ging, ga je misschien nu naar 1 of 2. En ik denk dat het stiekem ook een beetje in de Nederlandse mentaliteit zit dat mensen graag klagen en uiteindelijk toch de keuze maken om te gaan. En als ze er eenmaal zijn, dan kijken ze ook niet om een biertje meer of minder. En verder, let je op met bier drinken of gebruik je andere middelen dan, omdat het zeg maar te duur wordt? Maar neem biertjes, hè. Dors. Jumbo huismerk is gewoon nog te betalen. Is lekker, hoor. Helemaal nergens over. Dan het geheim, de goede voorbereiding, zelf dingen meenemen in plaats van hier kopen. Ja, we zijn expres bij de hek gaan zitten. Als we nog niet genoeg hebben, dan bellen we het springen en die gooien het over de shutting. nee, grap. Sowieso wel, ja? Grapje.
dus het staat hier al op, vriend. Toch weer 15 cent, hè?